Zenuwachtig? Nou, ik moet zeggen, ik ben toch wel een beetje gespannen. Want ik ben niet vies van een praatje, maar dan is het meestal face-to-face. Maar ik hoop dat ik die mensen een plezier kan doen en dat zij het ook leuk vinden dat ik even wil. Wat voor vragen heb je opgeschreven? Ik heb, als eerste heb ik, waar woont u en waar komt u vandaan? Ja, als het gesprek een beetje stroef loopt, kan dat het misschien verder helpen. En ik vraag aan hun of ze nog hobby's hebben, of ze al lang fan zijn van Cambuur. 3, 2, nou daar gaan we. Goedemiddag mevrouw, u spreekt met Michael Breij. Oh, ken ik niet. Nee, ik ga het even uitleggen aan u. Ik ben speler van Cambuur. Bent u nog een beetje aan het knutselen thuis of een beetje breien? Of... Nee, dat niet. Nee? Breien en haken doe ik niet meer. Nee, ik zit wel met patiënten. Ik hou de moed erin. Ik wou even gewoon vragen hoe het met u ging en ik hoop dat u het gezellig vond dat ik even belde. Ja, hartstikke mooi. Cambuur. Hey. Ja, Best een enthousiaste vrouw, toch? ik zou het zeggen, wat vond je er zelf van? Ja, wel gezellig. Ik ben speler van SC Cambuur, dus mijn vraag aan u is, hoe gaat het met u ondanks deze omstandigheden? Nou, maar mij gaat wel goed. Ja? Ja, vroeger woonden wij naast het stadion Ja. en in de straat, dus uiteindelijk als jongens zijnde, daar kom ik altijd bij Cambuur, dus ik ben 73, dus ga maar naar hoe lang dat ik al Zo. fan ben, hè. Dat is eerst Leeuwarden en toen later Cambuur. Ik ben ook niet te veel bezig hoor met de berichten, want dan word ik een beetje bang. Maar Ja. En ik vond het hartstikke leuk dat je even hebt gebeld. ja, ik hoop dat u het ook leuk vond. Goedemiddag. Ja. Hallo, u spreekt met Michael Breij. Ik ben speler van Cambuur. Oh, wat leuk. Zou ik u anders volgende week weer een keertje bellen of niet? Ja, tuurlijk kan dat. Zou ik dat gewoon doen? Oh, super. Ik zit hier. Echt waar. Die moet ik volgende week weer even bellen. Zo, Ja, dit je was... hebt een date. Ik heb een date, ja. Moet je niet hard zeggen, want mijn vriendin zit erachter. Maar En ze zei op een gegeven moment, ik zit hier gewoon te janken, hè? Hoor je dat? dat hoorde ik niet. Ja. Ja, dit raakt mij toch ook wel. En mijn moeder werkt ook in een tehuis met dementerenden. En echt een groot respect voor mensen die daar werken. Ja, de eerste was even een beetje wennen, de tweede ging al wat beter. En deze, dit was schitterend. Dus goede actie. En ik heb er ook wel van genoten. Misschien kunnen we dit wel vaker erin houden natuurlijk. Dat is voor ons kleine moeite.